beginnen met de kilometerheffing. Daar is vanavond over vergaderd in de Tweede Kamer. De emoties liepen hoog op. Ik vind het een eerlijker systeem. Ik vind het in principe een eerlijker systeem dat je niet hoeft te betalen voor het feit dat die auto er staat voor je deur, maar dat je ervoor betaalt als je de auto gebruikt. En een van de hele grote issues is ook de overgangssituatie. Je hebt een situatie waar je nu betaalt, die vaste lasten, dat deels ook betaald hebt. En straks ga je naar een systeem waar je per kilometer betaalt. Nou, die transitie is geweldig ingewikkeld en kan voor mensen heel oneerlijk uitpakken. De privacy kan worden geschonden als dat kastje dat in de automobiel moet worden gemonteerd gegevens van iemand opschrijft die voor een ander doel gebruikt kan worden dan voor de afrekening van die kilometerheffing. Ja, wat ook gaat Mevrouw gebeuren. Westling. Ja, gaat dat gebeuren? Ja, natuurlijk. Alles wat nu al gebeurt qua camera's op de weg, qua kentekenherkenning, wat ook al bestaat. Dus men kan gewoon, laat ik zeggen, Nederland als rattenkolonie, als ik het zo mag vergelijken. Men kan gewoon die autootjes, die mensen, die kan men overal waarnemen. Wat kan het mij schelen als men weet dat ik elke dag naar Antwerpen rijd? Noem maar wat. Nee, maar luister. Het kan Dat ook... is het omkeren van de situatie, van de werkelijkheid, van de, laat ik zeggen, de bewijslast. Toen we de eerste ontwerpen kregen, ging het eigenlijk zo van alle ritinformatie naar een centrale computer, een half jaar bewaren. Net zoals al onze e-mails een half jaar bewaard worden. Daarvan hebben wij gezegd, geen enkele sprake van, in de termen van de campagne op dit moment, no way. Nou, ik maak me erg zorgen over de man die rechtdoor naar huis moet rijden en toevallig linksaf gaat. Dat kan allemaal... Ja, stel maar voor, dat kan ook naar zijn vriendin gaan en zo. Er zijn allemaal fatsoenlijke mensen, die hebben er geen last van. Maar er zijn toch mensen die dat wel doen. Ja, maar het is natuurlijk niet zo dat je nu met dit kastje op het moment dat je vreemd gaat, je vrouw wordt gebeld omdat iemand... Nee, dat zeg ik niet, maar... U zegt, ik hoor het debat niet. Dat debat komt nu tot stand aan deze tafel. Het gaat namelijk over afluisteren. Want daar ging het vanmiddag ook over. Met Madeleine van Torenburg praten we daar ook over. U bent ook advocaat geweest, geloof ik, hè? En u kent elkaar ook vanuit die tijd. Is dat lang geleden? Ja. Ja, 1998 geloof ik. Oeh, dat dus lang geleden. Ik ben ook nog gevangenisdirecteur geweest. 2200 per dag. Is dat niet wat overdreven? Ik geloof niet dat het overdreven is. Het is veel, dat herken ik wel. Alleen we moeten ons goed realiseren dat we door de taps te gebruiken heel erg veel zicht krijgen op strafbare feiten, op ontwikkeling in strafbare feiten. En we moeten ook niet vergeten dat als we de taps niet zouden kunnen gebruiken, zoals in sommige landen het geval is, dat je misschien wel veel ingrijpendere maatregelen moet gebruiken. Observaties, meer huiszoekingen. Er moet maar ergens staan, ja, hij gaat wel eens naar Schiphol. Goh, dat is vaak als die man naar Schiphol gaat. Ik zou daar zeker geen reclame mee gaan maken als Schiphol. Kom hier shoppen. Maar goed, dat kan als reden gelden om te starten. Vervolgens kan getapt worden in ieder waar die persoon contact mee heeft. Die kan dan ook getapt worden als betrokkenen. En zo is de kring rond een tap enorm. De politie heeft natuurlijk op een bepaald moment een ernstige verdenking. Dan wordt er getapt. Dan zal in eerste instantie de officier van justitie daar toestemming voor moeten geven. Dat kan die pas doen als de rechtercommissaris vindt dat dat middel kan worden gebruikt. Waarbij altijd iedereen nog in zijn achterhoofd heeft dat de zittingsrechter daar een oordeel over velt. Wij allen weten, en ik denk u ook, hoe makkelijk, te makkelijk, als het ware stempel wordt gegeven. En dat is het gegeven in Nederland. Nou, en te makkelijk. Het grote getal suggereert dat wel natuurlijk. Het tappen acht ik heus wel een opsporingsmiddel. Waar het hier om gaat is dat er zo makkelijk en met een eigenlijk technisch zeker niet volmaakt middel wordt gewerkt. En dat daar ook een ongelooflijke waarde aan wordt gehecht. En vervolgens dat men als verdediging in de strafzaak dat nauwelijks kan toetsen. Henk van der Meijden en Theo heeft. U heeft lang de Japium gehad. U heeft, nadat u de Japium bent kwijtgeraakt, verkocht, zegt hij keurig, ja. Verkocht voor een symbolisch bedrag. Ja. Heeft u er een boek over geschreven? Meneer van der Meijden, was het nou omdat u vaak in de Japium kwam, of was het omdat u dat boek las dat u dacht, ik wil de musical? Ik las het boek en ik ben wel eens in de Japium geweest. Maar ik ben nooit op een van die kamers geweest. Die heb ik nu pas bekeken met Jan Aartsen en mijn vrouw en mijn dochter. Tuurlijk, om te kijken. maak er maar een familiekwestie van. Ik vond het een geweldig gegeven voor een musical. Maar u wekt toch een beetje de suggestie, als u nu de Japium beschrijft, dat het allemaal mensen zijn die alleen maar op dat ene niveau, namelijk op de bar blijven, daar ontzettend veel plezier hebben en daarna weer keurig naar huis gaan. Zo is het natuurlijk niet geweest, nee. Nee. Ben jij niet bang voor aids? Hoe kan ik daar nou bang voor zijn? Ik ga vrij altijd met condoom. Is het zo? Ja, dat is zo.
Is dit nu een scène voor een musical dat u zegt van... dat zij dan zegt van ja, ik gebruik altijd een condoom, maar... Nee. Dat vind ik... Hoe moet ik me dat dan voorstellen? Nee. De musical, het moet entertainment worden, maar het gaat de verhouding van de meisjes. Hoe gaan ze met elkaar om? Natuurlijk zijn er meisjes die niet gelukkig zijn geworden. Maar er zijn ook heel veel meisjes die het geweldig vonden. Die ook misschien, daar is niet veel van gekomen, zeg ik wat je net vraagt. Maar ook de goede man hebben gevonden. Jap Jum was theater. Er zijn heel veel meisjes, studentes, die zijn nu arts. Meisjes, advocaat geworden. Ja, ik heb er eentje die is advocaat geworden. Dat bedoel ik. Mevrouw Besky, wat heeft u gedaan? Er zijn meisjes die een eigen bedrijf hebben.